We zijn hier bij het time-out om te testen of de leerlingen liever op kamers zouden willen gaan of hier willen blijven. Wat gaan jullie doen als je klaar bent met je opleiding hier? Ik wil het liefst naar Goes gaan en iets met de dieren doen, samen of een eigen bedrijf met dieren. En ik weet met de schoonheidsspecialist te doen. Oké. En zijn jullie dan van plan om op kamers te gaan of hier te blijven? Ik zou liefst hogerop willen komen en op kamers, dat denk ik wel leuk. Ja. En jij? Ik wil gewoon hier blijven. Oké. En wat is de reden dat je hier wil blijven en weg wil gaan? Ik wil weg, zodat ik niet de hele tijd gezeik heb van ouders. En dat ik echt kan studeren wanneer ik dat wil. En dat ik niet gestoord word. Ja. En jij? Ik wil gewoon hier blijven, want ja, het is hier gewoon veel gezelliger. Anders zit je daar zo wat in. Ja, Oostburg vind je wel gezellig. Ja. En jij vindt het niet leuk hier? Of Nee, buiten je ouders? Ja, dat is het niet, maar ik wil gewoon echt hoger opkomen met mijn niveau. En dan echt zelf beginnen met een bedrijf. En dat wil ik liever niet gestoord worden door uitgaan of zo. Ja, af en toe een keer, maar... Want wat is nou leuk om hier te wonen? Ja, bij mij in ieder geval. Bij mensen. Ja. Het is gewoon gezellig overal. Er is altijd wel wat te doen. Ja? I run, they run, everybody run, run, and we're all just having fun. Sleigh ride, boat ride, piggyback. Wat ga jij doen als je klaar bent met je opleiding hier? Ik denk waarschijnlijk naar een vervolgopleiding in Goes of Terneuzen. Oké. En waarom wil je weg hier dan? Ja, het ligt een beetje voor mijn gevoel te dicht bij huis. Ik wil een beetje afstand, een beetje eigen plannetjes trekken. En ben je dan van plan om op kamers te gaan? Of, Ja, als het echt nodig is wel, maar ik zou het zo ver mogelijk proberen uitstellen. Want? Ja, ik weet niet. Thuis is toch wel de plek waar ik ben opgevoed, waar ik groot ben gebracht. Dus Ja. het is een speciaal plek voor mij. En wat vind je voordelen van in Oostburg wonen? Ik woon zelf niet in Oostburg, ik kom uit IJsendijken. Maar Oké. ja, de voordelen zijn, het is klein, je hebt niet te veel geluidsoverlast, geen drukte, ja, lekker rustig. Ja. En nadelen? Irritante buren. Oh, irritant. Ja. Ja.